Het is het einde van een tijdperk. Gisteren was de laatste dag dat het verkeer nog over de oude Meulenstedebrug in het noorden van Gent kon rijden. Sinds vanmorgen staat de oude Meulenstedebrug open en werd het eerste deel van de nieuwe Meulenstedebrug in gebruik genomen. Het gaat om de noordelijke brughelft die het drukke verkeer in deze buurt vanaf nu zal moeten slikken. We vervangen dus de oude Meulenstedebrug door twee ophaalbruggen. De eerste ligt er nu, de tweede komt eraan in de loop van de zomer van 2025. Het verkeer moet vlotter verlopen. Nu, met deze brug gaat iets sneller open dan de oude brug, dus op dat vlak hebben we nu al een winst. Maar het zal pas echt volledig opgelost zijn als ook de tweede brughelft hier zal zijn. Vanmorgen vroeg werd de eerste brughelft van de nieuwe Meulenstedebrug opengesteld voor het verkeer. En dat verliep zonder problemen. Een mooi nieuwjaarsgeschenkje dus voor deze buurt, die de laatste jaren toch wel werd geteisterd door de perikelen rond Meulenstedebrug en de bijkomende verkeershinder. De voorbije maanden werkte de Vlaamse Waterweg dan ook hard door om de elektromechanica en de bediening van de brug op punt te stellen. De oude Meulenstedebrug zal ook vrij snel worden afgebroken. Dat gebeurt in de komende twee weekends. De oude Meulenstedebrug gaat vrijdagmorgen de laatste maal opengezet worden. En dan vanaf zaterdag wordt die afgebroken van bovenaf naar beneden. En dat gedurende twee weekends. Dat is het weekend die nu volgt, 13, 14 en dan 20, 21 januari. En op 21 januari dan zal die niet meer zichtbaar zijn. Toch niet het bovenste stuk, het stuk boven het maaiveld, die altijd zichtbaar is. Om de afbraak van de oude Meulenstedebrug veilig te laten verlopen, wordt de nieuwe Meulenstedebrug de komende twee weekends afgesloten voor alle verkeer. Er wordt een omleiding voorzien. Daarna is het uitkijken naar de komst van de tweede brughelft van de nieuwe Meulenstedebrug. Die zal op de plek van de oude brug geïnstalleerd worden, maar dat is nog een jaartje wachten. Het is een heel complex werk omdat we twee nieuwe bruggen maken heel dicht bij elkaar en op een plaats waar nu al een brug ligt. Dus er moet nog heel veel sloopwerk gebeuren en dan bouwwerk. Dus dit neemt allemaal tijd in beslag, maar we doen verder. Dat is belangrijk voor ons dat we hier zo snel mogelijk vooruit kunnen. En we zitten op dit ogenblik op planning, dus dat is ook wel positief nieuws.